Marietje, gefeliciteerd met je verjaardag. Stomme kop, hè. Nou, 1 grote 5. Ja. Boei zit in de gevangenis. Simon, heb je nog iets te zeggen in de camera? Ik wil je feliciteren, Marie. Oh, dank je. Maar je blijft altijd 23, hè? Dat zeg ik altijd tegen iedereen. Leuke bril. Omaatje, hoe gaat het met u? Nee, je moet me niet zo Oh, jij? dichtbij nemen. Wat, oma? Niet zo van dichtbij nemen. Jawel, hartstikke leuk. U zit er goed op. U staat er goed op. Lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hyperpiep, hoera! Hyperpiep, hoera! En hoe oud ben jij nu? En hoe oud ben jij nu? En hoe oud, en hoe oud, en hoe oud ben jij nu? Ik ben nu 26 jaar. Woe! Doorgaan. Ik ben nu 26. Ik ben nu 26 jaar. Ik zal jou even filmen maken. Oh, wat ben jij al oud. Oh, wat ben jij, oh, wat ben jij, oh, wat ben jij al oud. Die violen en een trommel en een fluit en een zingen. Niemand kent het verder weer. We zijn zo blij. Niet te lang jarig is, onder snoeperij, Oké, nu gaan we een liedje zingen voor Boemske. Hallo, Hallo, vandaag is het fijn, vandaag is Marie. Wie heeft dezelfde kleur? Ik heb een quizvraag voor mijn 26e. Wie heeft dezelfde haarkleur als Boemske? Oma! Nee, Maar kunnen we Boemie even naast papa zetten? Hey Marie, kunnen we Boemie even naast papa zetten? Doe best wel. Zullen we even kijken hoe dat staat? Kijk of dat leuk staat bij zijn haar. Zo! Als je nou plast, dan zou ik het echt wel leuk vinden. Jongen, is het tijd voor het eten of niet? Ik heb opeens een steek op mijn hoofd. ja, check in de take, heel erg in. Heb ik hem weggehaald? Wanneer, vandaag? Ja. Dan moet ik even weghalen. Vandaag? Jackie! Omaatje! Wat zeg jij tegen de camera? Gefeliciteerd. Gewoon lachen. Dus iedereen, hè? Ik heb hem geen eten, jongens. Ja, iedereen is er. Leuk. Oké. Nou, dolle boel, Heb je jongens. eens soepje? Nou, hoe stopt die? Nou, leuk ding. Hoe stopt die? Wie heb je gekregen gemaakt? Dit is voor Babs, toch?